Sleutelbeenbrutsen, schouderblad verbrijzelen, schouderkombrutsen, klaplong, kneusdelong, nierschade, leverschade, kruisband ingesquat van mijn knibbel, dus ja, een protter. Ja, ik hier natuurlijk 13 januari zei ik dat ongeluk gewoon in Spanje en toen heb ik echt wel 3 maanden uitlijn. Wie wil thuis, zeg maar. Ik ben volledig weer hersteld, er zijn nog wel wat beperkingen, maar ja, voor op de fiets is het gewoon goed. ZLM-tour wie een massale valpartij, dat voel al in mij, maar daar heb ik met mijn knibbel waarschijnlijk een schijfrekken van een rem. Ja, en toen hier ik een wond op mijn knibbel, dezelfde knibbel eigenlijk, die al net top wie. Dus er zitten hechtingen in en daarom weer het een beetje een vraagteken of ik op die het fit zou wezen voor Juwet. Maar ja, dat moet lukken. Dus 100%? Ja, 100% net nee. Nee, hij is nog wel dik en er zitten nog hechtingen in, dus het is net ideaal. Maar wel voldoende denk ik om Juwet gewoon te rijden. Als je ook ziet wat hij nu al presteert na zijn zware ongeluk in januari, dat hij nu al hier fietst en meedoet de NK en wat hij dit jaar al heeft laten zien, dat is eigenlijk al bijna buitenaards. Hij vraagt buitenaardse prestaties van zijn lichaam, zeg maar. En de echte Thijs de Vries ga je pas volgend jaar zien. Als hij een goede winter draait, dan is hij helemaal volledig hersteld. Want als je terug moet komen van een revalidatie, dat vreet niet alleen fysiek, maar ook mentaal aan iemand. En hij is dan in de ZLM is hij onderuit gegaan en daar heeft hij echt serieuze klachten van. Maar dat doet ook mentaal wat. Ik ga weer hard onderuit. Hoor je mij? 1,5 minuut voor de start. Oké. Eerste had hij de Vries hier begonnen. Maak maar rekening. Gelijk die houding te zoeken. Netjes. Netjes. Mooi aero. Super. Mooi aero. Je blijft super aero. Super. Goed in de flow. Echt super. Top. Powerhouse. Goed zo. Je zit er helemaal in. Hij zit er helemaal in. Top, Artij. Je zit er helemaal in, jongen. Geweldig. Blijven rijden. Wij mogen bij ons rennen blijven. Zo 50 maar moet hij er... Jawel, maar het is 50 minuten. Kus mijn kloten, die jury. Kort achterin, anders kan ik hem niet coachen. Ik moet hem echt wel gaan coachen. Kom op, laat je niet gek maken. Het zijn 2 rondes, hè. Jij laat je hierdoor niet gek maken. Niemand krijgt die taaie kop van jou kapot. Niemand. Het zijn 2 rondes. Je rijdt top 10. Je gaat gewoon top 10 rijden, Artijs. Ja, mooi aero. Het is mooi aero. Het is 2 rondes. Niemand speelt met jouw kloten. Niemand. 2 rondes. We zullen wel eens zien. Kom op. Van nummer 18, Frank van de Kom op. Rechtdoor. Rechtdoor. Hij laat het zitten. Ga maar rechts. Nou, wat is dit, jongens? Ja? Kut. Jij bent geen quitter. Hè? Je bent geen hoogte. Je maakt gewoon hier zo'n blef voor nodig. Hè? Het is niet om plat te slaan, maar dat verdien jij echt. Echt waar. Maar hij verdient het ook om soms lief voor zichzelf te zijn. En dat moment is nu aangebroken. Want we vieren allemaal dat Thijs terug is op dit niveau, op het huidige niveau. En dat is het.